Filmke fjouwer. De letters C, CH, Q en X. Inleiding. Het Friesk wordt vaak fonetischer skreaun als het Nederlands. Dat betydt dat een wurd stavere wurdt neffens uitspraak. Het kin wezen dat het wurdbeeld van gewoon wurden dan even wennen moat. Uitlis en voorbeelden C. De letter C komt in het Friesk alleen voor in de combinatie CH. Begelijks in wurden als nacht en bocht. De C wordt in het Friesk neffens uitspraak als S of K skreaun. Bijgelijks centrum, citaat, score, collecte. Uitlis en voorbeelden CH. Aan het begin van een wurd wordt er nooit CH skreaun in het Friesk. De uitspraak jouwt aan hoe een wurd stavere worden mat. Voorbeelden. Het Nederlandse chemie wordt in het Friesk chemie. Grisant wordt crisant. Chocolade wordt sukelarje. Champignon wordt champignon, maar SJ. Uitlis en voorbeelden Q. De letter Q komt in het Friesk net voor. De stavering is neffens uitspraak. Het Nederlandse woord quiz wordt in het Friesk staveren bij KW, quiz. En check wordt skreaun bij SJ, zoals je het ik sizze. Uitlis en voorbeelden X. De letter X komt in het Friesk net voor. Neffens uitspraak wordt de X in het Friesk staveren als KS. Begelijks taxi. In het Friesk wordt dat met KS skreaun. En xylofoon wordt xylofoon. Dus ek weer met KS. Even oefenen. Jou van onderstaande Nederlandse woorden de Frieske vorm. Consequent, aquarium, conciërge, chirurg en excursie. Kist het filmpje nou ek even op pauze zetten. Dan de antwoorden. Consequent, maar KW, aquarium, ek maar KW, conciërge, chirurg en excursie.